Chevre, wir schaßen jetzt du a größte Nessie zu Lakefront, die zweite Nessie, aber ich habe angebombt und man geht hier did. Von der ersten Nessie, we flew together, what was it, a month ago? Almost a month. Shia Glick, is from the Chevre was actually geclosed of a house in Lakefront. It's not closed yet, but Hast du gesigned? down payment. You gave it that payment already? Yeah. And schon gave it that payment, and schon gesigned of a house in Lakefront. Welche Haus? The Emerald house. How much was it? The upgraded model is 625. 625. 3,700 square foot. 3,700 square feet. Und jetzt, lass mich wasen, wie wohnt. Okay, gib mal kicken, die können sehen. Nicht den ganzen Stock, halb von jener Stock. Wie viel suchst du noch einmal? Allebei werden mijn neuzen. Allebei wohnt da. Er woont meer, nooit meer nog eens in Lakefront zoeken met ze doen meer internet wie op dit. Toen wil ik gezegd door meer internet wie op dit. Internet op dit. Ze doen internet. Ik ben internet nog. Even doen de warm geven, dan woont er door. Alleen door met de aircondition dort woont er. So let me hear. I'm happy I bumped into you today. Well, how to do on a CHC Lakefront. Ja. When man had from, people always ask, who is going to be the first people to close? So die person that Asura is showing that actually closed on the house there. Ik ben geweldig van de Asura showing. Maar Mr. Bier misschien van de Asura showing. We hebben down payments. Dus je weet het same goals ik heb. Say, oh wow. So we will have that to date. How many guys? I don't know a number. Maar toch gewijs hebben we nog een van de eerste 20, maar niet van de eerste 10. Nice. Laat me toch vragen voor Charles. Mensen vragen me. What got you the courage to jump up, pick yourself up and go? It's interesting. Ik zie reason voor ze blijven wonen doen. So, mij kan betreffen reason voor ze blijven wonen doen. So, jeder had dezelfde kasje jobs. We blijven doen jobs. We gaan ze from jobs, dus. Wat is het met hem? Jobs zijn mensen vragen, wat ga je doen? Ik ga een plan wat ze gaan doen en I have it worked out. En ik weet met je wat ze gaan doen, ga maar vluggen. But iedereen is jobs kan ze zoeken, hazen kan me toestellen. Jeder mens darf weer op dezelfde hoofd. Job, jeder is anders, jeder is voor iets anders. So everybody has to figure it out themselves to make it work for jobs. Wat darfst du? Opportunity is do over enough opportunity. So dan een plaats, een gegend. En dat gaat dan wie schikt jetzt als ik versta, is do sag meer. Ze gaat nog aan 200.000 already in de zin. Maar du sag meer van 200% schon greit zum auflassen. So this gaat runnen, ze gaat aan een grote stoet. En een nieuwe stoet had opportunity. Even nog welke business je wilt. Dat du riesige windows. Daarvan weiß ich wahrscheinlich, ob es geht machen window shades dort. Whatever, ga pun anything, ga pun. Right. So ja, these guys are stood von 1000 Hase. Just a matter of. Exactly. Wow. Wie viel Zeit geht nehmen? So the HTU is kind of the struggle. The HTU, because the first year is only going to be 200-300 families. What's guys die Tina Mushla? I'm asking you blunt now. What are you going to do the first year? Nog eenmaal, again, deze zaken wat ze, I have my, ik ga wel plan. Hast du plan? Ik ga wel plan. Okay, you're not assured. Kijk, mensen gaan liever, nou, geef me dan personal. You're not giving me a personal idea, but hast du plan? Yes, I do have a plan. Wow. En ik ga doen maar opgezet. Everything set up is, bekendst alles. Zo met het koud jetzt doen? Ik ga nog ontzien met hem als nächstes jaar zijn, kan ik mijn sweater kan ik even doen laten, mijn sjaal kan ik even laten liggen bij hem. Sie gaan het even doen in New York, dat even naar gemaakt van even komen hier. Gemaakt voor alle sjaals. Sjaal, coat, something. Wat is het met de ouders is een beetje struggling alligators? You have that fear? Alligators nog een stuk in het midden. So you didn't see anything. Je gaat lief te zijn alligators, je gaat dus denken alligator daten. En die was draaien zich dat voor de laatste sinds met ongeveer bouwen daten, zij zich nog op de alligators. So de mazen dan in de hoes jetzt als raten gas, almost impossible to walk off gas, niet een rat. So wow. Nevertheless, the alligators daten dan een beetje weinig. In einer zoek me als voor de vrouwen gaat is daar een grote gebied, gaat even een grote building van offices. Right near the Lakefront development. That I'm not familiar with. You're not familiar with I don't know exactly. Wow. So you're pumped, you're excited. Yeah, a pool. People were saying there's no pools. We can make pools, I heard, no? Of course. Guy can make pools in the backyard. Of course. No, a community pool right in Shia because this is not a bungalow colony. This is not a. But the guy can what in my backyard. Du willst. Ja, we zitten toch gezegd. Willst kan Stefan en ping je een barpack is door Hawaii. Even nog Hawaii. Du willst we gaan zoeken op public pool. Ja, it's a city. It's not a bungalow colony. Wow. Shia, wie viel was left out lying for the down payment? Down payment was, to be exact, $31,250. Wow, crazy. So, yeah. They said deposit for rent in Williamsburg. F shit. Chevre, Shia, I give you 10 points. You're a hero. Klacharan, you're a hero. 9, but not everybody could just stand up and say, I'm doing it. You're a hero. Exactly. I know you for some time already. Yeah. Bist ein starker Mensch, bist ein gelungener Mensch, and call like a vote for you. Chevre, mit many Gilmen, die wir gaan jassen,
Kannst du an dem, weil die kannst lachen auf der ganzen Welt mal Jurarim. Exactly, and now the guy noch stehen noch 20.000 Tino mitlachen. 100%. Gevere, lehnt sich was hier, als mal echt in het ook.